Je volgers komen in aanmerking voor betaalde abonnementen. Nou, ik dacht het niet. Als ik ergens een hekel aan heb, dan zijn het betaalde abonnementen. Lieve mensen, de laatste tijd heb ik veel volgers erbij gekregen. Fantastisch, geef veel waardering voordat ik terug ben, dankjewel. Maar daardoor kun je dus ook allemaal speciale dingetjes ontgrendelen op de socials. En één daarvan is dus betaalde abonnementen. Ik word er niet goed van. Vroeger, als je iets kocht in de winkel, dan was het van jou. Dan kon je ervan gaan genieten. Maar nee, tegenwoordig moet overal een abonnement aan zitten. En wil je net die serie kijken waarvan je van alles hebt gehoord, die staat natuurlijk op een platform die je niet hebt. Ik vraag me dus oprecht af waar dit stopt. Weet je, binnenkort moet je kakken. Sta je daar die billetjes bij elkaar te knijpen en dan op een gegeven moment zegt die wc-bril: ja, sorry, maar u moet eerst uw abonnement verlengen voordat ik open ga. Dus wilt u met de Apple Pay of met de Mastercard? Ja, en daar sta je dan. En dan kun je ook nog keuzes maken. De Pro en de Max. En de Max moet je pakken als je buikgriep hebt, want dan kun je onbeperkt poepen. Ja, ik vraag het me echt af hoor. Ik zie het nog gebeuren. Maar goed, dit kanaal blijft dus gratis. Wees welkom. Trouwens, ik denk nu wel, is het commercieel wel een goede video? Och ja, boeien. Dag!